sowieso. Dat is dan de tweede van het evenement. Maar daarmee, kijk, we heten natuurlijk niet allemaal Roy Jansen. Dan met 4-5 trekpogingen gewoon even verwisselen natuurlijk. Waar komt 2 jaar geleden? Wie weet het niet? Ik wel. Deze green lighting ook in die helmval het vak tussen de 100 en de 110. Dat vak tussen de 100 en de 110 wordt een klein erg slecht voor. En dan zit je natuurlijk nog een onderaan het randje. We gaan daar dus een aantal overheen. In dit geval 2 stukken. Dan zeggen we dan de snel van de wereld en die zitten ze vaak geleden. Maar dat kan ik zeggen. Oh, hard, heel hard. Ja, en ze waren er wel een beetje bang voor, maar...